Anneke Dauma en Agnes Sambrink. 2 libbes vol verhalen. Verleden week vertelde Anneke over het misbruik in haar jeugd. Dat is haar die ging een relatie met me die net gezond weer. Uit het huwelijk met Pier Sambrink werd Agnes binnen. Na de skiering van Pier kon ze in een gewelddadige relatie te landen. En daar heb ik echt een Victor held in. Waarom in Ljouwert wil Anneke Dauma werd jonger? Nou ja, dat ben ik nu 20. Ja, dat is eigenlijk al te oud. Hey, kom maar. Kom maar. Nou, goedemorgen. kom binnen in mijn stulpje. Ja. Die is echt heel leuk. Die zongen we vroeger altijd, het een letter. Heb ik daar een begeleidingspandje van maken. en dan zongen we together, Wallis op pom. Dit gebeurde heel spontaan. Ik moest ergens showen en dan komt achters. Wie een scroons hier in Ljouwert. En die halen bladskippen. En de mensen, dus de bleuzen staan bij me staan. Nou, dan moet het hier ergens wezen. We pakken de trieën weer op en rieden naar vrouw Borren. Hier had Anneke een skofje cafébaas west van de Groene Papegaai. Nou, staat het er nog wel? Ja, dit is hem. Nou, shit. Ja, zit wel vlak bij dit cerken. Ach, wat zou dat nou werden? Volgens mij is het hek. Is het dan wolling, maar de doren zie je. Is er vet voor? Zullen we zien? Ja, ik wil wel even zien. Familie de... Groot. Wat kent u skillen, we dan even zien. Kom maar, boemen. Volgens mij is geen café meer, hè? Nee, hè? Maar ja. Maar de deur staat wel hier. Nou, is je gek bij de familie de Groot. Volk. Nog. Ik ben Anneke Dauma. Ja, dat zie ik. Ja, de heeft vroeger in het café Ja, och, wat hij hem dat hier allemaal leuk maakt. Ja. Dus ik naar de Groene Papegaai in een vrouwenparochie. Er kwamen er altijd mandies. En er kwam er een hele ploeg uit Ljouwert. Een hele ploeg mooie. Ze geen namen nemen. Dat was wel een leuke ploeg en die zetten echt leuk om. Ja, en ik vertelde op een gegeven moment die molen. Ik zei, ja, ik wil wel graag weer naar Ljouwert. Ik ben toch onwinnig. Nou, zei een van die molen, dus dat zal wel even. Ik kan wel voor die regelen. Nou, hij heeft druk. Ja, dan was je voorstellen. Ik zie hier. Hier in Polen is ik altijd te jong. Ja. Nou. Ja, maar dan weer dat er ik wel denk. Ja, dan zie je boeiata. Ja. Nee, die heb ik hier. Oh. Ja. Was die wat wij of komt die wij? Of, Nee, ik kom oorspronkelijk uit jou. Oh ja? Ja. Ik kijk, maar ik ben onwennig. Ja. Ik koe je net zo Oh, goed. nee, we hebben eerst een heel schot in stiers wennen. Ja. Nou, je hebt er een mooi weerhoes aan overhouden. Ja, Of net? wel leuk, toch? Ik vind het wel even heel leuk dat ik even share mocht. Ja. Nou, Ja. ja. Het is gewoon een binnen. Nou ja, de doorstiep, dus die Ja. za. Nou, het zien, hè? Hoi. Nou, Nou, dat vind je leuk. geweldig. Mooi, hè? Ja. Wat een leuk winnen ze dit. Echt, hoor. Ja, ik bedoel maar, je kan maar even een zinnelijk rijk heertje hoor. En hier, het kipje, ik zou weten. Ja, echt, wel. Hey, en vanuit Jigbo's naar Ljouwert, hè? Ja. Naar de Roos. Naar de roos. Dan wil ik even zien. Oké, rieden we daar even los. Dus dit weer vandaag prima. Ik ben gewoon naar Ljouwert in jouw geval. Ja, toen al jouw tijd, toch, dat moest helemaal van onder naar gewoon opgebouwd worden. En het wie een nachtclub was. En dan werd ik dat middags om 4 uur, dan wie ik al iepen. En dan kwamen er wel mensen, dus het café die nog inskreun als nachtclub. En dan stien ze om 4 uur bij me voor de deur. En dan hier vreemde mensen gewoon naar door en die zeiden van, wordt hier geanimeerd? En dan zei ik,
Ja, ik ben zangeres. Ik zing voor jullie. Maar die dachten natuurlijk heel wat anders. Toen is de kleren hoor. Ja. Nou, dit wie dat, die 2 pannen. En daar ben ik boven. Is Hier, nog bellen. Bellevue. Ja. Dat wie de roos. Ja, dat weer Starlight. Starlight. En dat jaar geleden, toen heb ik het dus bij alle routen, op alle routen die wind toen dicht, hè, dan zie je het iets voor. Ja, gewoon boord, denk ik. En dan zie je het vlierbedekking. Ik heb alle routen hier een mooi roos geschilderd. En dat weer nog nergens om, maar die zaak zei er van binnen prachtig uit. Maar ja, het wie echt nachtclubstijl. De eerste verdieping, dat weer dan al redelijk netjes. Maar ja, het weer overal wel netjes. Maar als er nog een verdieping heen komt, dan is het een heel mooi bad. Met allemaal spegels. En dat hele vloerbedekking. Goud en een mooie lampje. Ja, weer echt. Ja, echt nachtclubstijl. Maar ik vond het wel mooi, weer prachtig. Ja, dat weer ik mooi denk hier pad, weer heel mooi. optreden en... Nou ja, ik zeg dat alleen van me en ik denk, en ik ben wel weer om miljard. Maar er was alleen een lekkerij in het pand. En ik onnozele trut. Komt diegene dus bij mij. Ik heb nooit de baas gezien van het pand. Ik ben goed van vertrouwen en te goed wel eens, maar ja. In ieder geval, toen we er alleen weer op maken. En dan komt hij op een gegeven moment bij mij in de kamer. Hij zegt, was je het even tekenen? Ja, ik zei, teken ik wel even. Dat bleek nu, dus die hele verbouwing en die lekkerij. Wie toen van mij, die ik er in één keer... 25.000 euro meer schuld op. Ja, en dan bleek dus het huurcontract niet goed te wezen. En ze betaalt me geen huur meer. Ja, ik kreeg steeds meer van die kornuiten. Toch wel wat appartement kreeg ik aan de bar. En die waren lelijk op mij. En ik werk al maar een alleenstaande meerman in ben. Dus ik kwam zo in een rare wereld kwam ik te lonen. Het is maar de onderwereld eigenlijk een beetje. Ja. Dus ja. Ja, ik wilde ze het nemen, maar wie wilde ze? Praktijk win wel eens. Nou ja, in ieder geval. En toen op een gegeven moment kwam er een makelaar bij me en die zei... ik kom met een nieuw huurcontract. Moest ik even tekenen. Ik zei, ik teken hier niks meer. Ik zei, eerst mijn boekhouder. Ik zei, maar dat doe ik net. Nou, die joeg mij eigenlijk. Hij zei, mag ik net douane, Anneke? Dus ik belde mijn boekhouder op. Ik zei, Saas, heb maar een nieuw huurcontract. Hij zei, niet doen. Hij zei, want er is een onderzoek van de Rijksrecherche. Klopt al in je net. Ja, dat denk ik, het doogt al in je net. Maar in ieder geval een lang verhaal, kwartemaatje. En toen kwam dus diezelfde persoon, die onderwereld, die dus... Ja, het is zo moeilijk om dat te vertellen, maar die was toen zo lelijk. En toen ben ik echt... toen weer echt ziek. Ja, dat wil ik toch vertellen. Ja, nou ja, dat is zeker gebeurd. Toen heb ik de fjouwerhoorende man. Moest ik achter de bar blijven, want die mijn boekhouder, die moest komen. En die wilde helemaal praten. En die had 4 uur lang een pistool. In mijn maag gewoon. Ik kon er net bij komen. Achter ziek, die angina. Ja. Dat viert me nooit weer. Dat is heel erg. Dat is echt onder tranen van een pistool. Ja. Onderschat, ja. Ja. En dat wist dus. Ja, nee, ik kwam nog beneden. Want ik snapte er niks van. Ik was dus best wel ziek. En ik kwam beneden. En ik zei dat zijn. Ik had het zoen. Dus mijn mem die stuurde me weer naar boven. En dus van, ik ga maar weer naar boven. Dus verder weet ik dus net wat er gebeurd is doen. Maar ik had wel zoen. Ik had maar de pistool. Dus zo wist weer hartstikke bang. Ja, tuurlijk. Verschrikkelijk. Die bar wie zo groot. En ik kon net voortkomen. En werd ik dan wel daar weer door. En dan kwam achter die angina.
En ik zei, ik moet naar boven. Mijn band die zitten daarboven. En dus ze kwamen achter op een gegeven moment. Mama, waar blijf je nou? En toen zeiden ze wel dat ik dus daar zat. Dat weet ik dan maar, Famke. Dat is hier gebeurd. Ja. Nou ja, toen hebben we dus alles... op een gegeven moment ben we naar boven gegaan, maar de boekhouder neer van de brouwerij. En toen ben ik van hier op door, daar ben ik de Ruud gegaan. Midden in de nacht. Ja, midden in de nacht. Echt weer? Ja. Ja, nou ja, dat geldt. Dat heeft me jarenlang op een nek zitten. En ik geen gas al licht opgegeven. Nee, we hebben geen gas. Ja, zo wordt het nog wel. Maar het is al even gebeurd. Op een gegeven moment, ja, ik eet net een BV of zo. Ik wilde je kerstjes al en dan weer gelukkig een open haard. Dat is het meisje met de zwavelstokjes. Ja, zo, dat gevoel. En weet je schuld bij de roos nog voor gas en licht. Ja, dat was al niet bij mij aansluiten. Oh. Je kwam op die zelf. Ja, ik ga in snits wennen. Ik kon er net aarden. In de zomer weer het hartstikke leuk, maar winters dan vond ik maar niks eigenlijk. En toen dacht ik van ik wil weer waarom naar Ljouwert. Ik zit toen bij een band, Coconut. En toen dacht ik van nou, dan maak ik maar eens op mezelf. Toen ben ik 16 jaar ongeveer. Ah, jong nog. Ja. Nee, en toen weer er een kemmeke in een vegel in de Dwarsstraat. De eerste vegel in de Dwarsstraat. Dus toen ben ik hier eigenlijk begonnen, ja. Ik ben echt nog van die Ruud van mijn blom op de Ruud. Ja, is dat ik nog hoor? Ja, enkel gelezen. Ja. Zo'n huisje weer vol mij meer. Wil je net een erker? Dit weer het. Ik ben wel van die typische vegelinghuisjes, hè. En door hier is de memsjoen, maar haar carrière. Door hier was iets van, dat liep het me wel wat. Ja, nou, net haar carrière, ze maar gewoon muziek maken. En dat doe ik, er is ook wel bal in te verzinnen. En dat haak ik altijd in dien eigenlijk van mijn fitje nou. Dan ben ik al bezig met muziek en dat ik mijn geld ermee verzinnen. Ja, en dan rugelt dat gewoon terug. En toen kwam het horen en ja, en altijd in de muziek. Meestal nog zeggen van ja, Agnes, dochter van Anneke, is dat vervelend? Nee, ik had eigenlijk nooit... ik denk dat oorden vaak het zien me zeggen van... Oh, is dat nou net vervelend? Dat ze zeggen de dochter van. Zolang ze mijn eigen namen nog kennen... en ik gewoon een eigen stempel heb... vind ik dat helemaal niet erg. Ik ben het ik. Ben ik een dochter van Anneke Dauma. Dus hoe kijk ik nou zeggen dat mij hem niet zeggen? Dat kijk ik niks aan dwaan. Als ze mijn eigen namen maar ik weet. Ja, toch? Ja. Ja. Bonke, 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 weer. Als het net helst hindert niet. En van jou valderen, ja, valderen. Zag kom ik vol ontstaan. Bonke, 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 weer. Als het net helst hindert niet. In 96 heb ik dus het vest opgenomen van de Bonke Veert. En zo benaaide Alve Sterrentocht teruggaan. En dan kreeg ik het heel druk. En die zoon, dan ging de Alve Sterrentocht wel terug. Nou ja, het was een gekke boel. Jongen. En toen ben ik dus heel lang alleen geweest. En toen ben ik dus een mondje kwam. Nou, dat wie echt een typische vrijgezel, maar wel een hele bijzondere man. Qua filosofie en daar kon ik geweldig mee praten en daar was ik dus verliefd op. En ik ik heb best wel een hele mooie tijd met deze man, want ik wie eigenlijk een hele rustige man. Maar hij was heel passief in alles dus. En dat hoef ik net door Ruud te wijden. Maar ik weet toch wel weer die vrouw. Ondanks mijn grote moelen. Als ik aan een bar zit en ik zit tussen vrouw en man. Boe, kerel en blauw. Ik heb altijd het grootste woord. Maar als ik tussen jou en man maar iemand zit, dan ben ik toch wel schön naar regen als hij maar gelukkig is. Zo'n vrouw ben ik. En dan ren ik natuurlijk op den duur zelf ook op stikken. Heb ik net in de gaten, maar ik dacht dat. Zo ben ik uiteindelijk zelfs mijn leven geweest. Nou,
partnersta. Dat is me vroeger zo leerd. En dat heb ik eigenlijk tot nota heb ik dat altijd gedaan. Dus ik heb mezelf altijd bij de poort, want ik kan wel klagen over die, of over die man, of over die man. Maar ik heb het al niet zelf gecreëerd. Ja. Ik heb ze natuurlijk wel zo'n in ergens eruit. Terug. Altijd mijn sjen. Doe ik het wel goed? Hoe kan ik daar gelukkig maken? Daar komt het wel op deel. Maar kleer. Ik heb een hele leuke tijd. Maar dus op die passiviteit daar ben ik op de duur. Ben ik er toch op stikken om. Maar ik ben toch getrouwd. In het gemeentehuis is de seel zo groot vol dat de fans achter de ruitensteen blijven matten. Dat het huwelijk tussen Albert Wouda en Anneke Dauma is voltrokken. Ik heb hem festivallen verwend. Ik heb hem altijd verwend. Maar dat wie wel op de top van die succes in die jaren, toch? Ja, Dus ik wie een vrouw. Ik wie een vrouw in bonus. Ja, we zijn in een Verenveld, kocht een prachtig huis in Beemtgras hier in Ljouwert. Ik wie echt een vrouw in bonus. Nou ja, daar leerde ik hem ook van mooi geneertje. Daar kwam het in principe op del. En toen ik oorlijk man trouwd, maar toen was ik weer heel wurg. En we de zusters vrouw zijn, dus bestek in een leeftijd dat in de oorgang komst. Ja, zo eerlijk moet je wel wezen. En ik hier dus echt 25 optredens per maand. Maar, en dan dacht ik, maar daar stier ik op. Maar hij leefde gewoon zijn eigen leven. Dan kreeg het weer een Bourgondische man. Hij maakte zich net zo druk om de dingen. En daar knapte ik dus uiteindelijk toch op aan. Je scheiden. En scheiden doet lijden. Ik ben getrouwd in gemeenschap van goederen. Dus, ja. Want toen heeft natuurlijk in die tijd hier ook goed vertellen. Ja, dus toen zei ze van nou, dan heeft een riant pensioen. Nee, dat heb ik net. Ik heb geen pensioen opgebouwd. Ik heb geen pensioen van de molen die ik gewoon heb opgebouwd. Ik krijg er niks van. Ik heb alleen een oude weetje nog. Wat heb ik een grote zoon. En op een gegeven moment koort niet meer. En hier heb ik dus knobbeltjes op de stembanden. En daar ben ik geopereerd. In Ljouwertje. Maar na een paar dagen moest ik in principe weer praten kennen. En dat lukte net. Ik kon niks. Ik stikte haast. Nou, dus mijn logopediste die belde maar zei, Anneke, die is bij de operatie, bij allebei de operaties geweest. Ze zei, Anneke, dit doogt net. Ja, weet ik van, ik ben toch nog nooit geopereerd aan een stembanden. En toen ging ik naar Grains. En dan kwam ik bij een dokter. Ik werk bij een logopediste daar. En toen was ze me zo, mevrouw Dauma, u kan het zingen wel vergeten. U kan nooit meer zingen. Nou, mijn wereld stwatte in. Ik kon echt niet zongen. Heeg, nog leeg, niks. En wie echt wist dat ik nog wel last is. Het scoot heen en weer, van de heeg naar de leeg. Ik kon wel die stem net stabiel krijgen. Nou ja, dat wie natuurlijk. En het lukte na 3 of 4 maanden nog net. Nee, ik kon wel gek worden. Maar dat wie het enigste, van mij dus, wat ik koe in mijn wereld. En welke geld maar verdienen koe. Nou, en toen ben ik dus haast 2 jaar heb ik net zongen kennen. Net voort. Ik ken die net missen. Ik al best nog zo boos.
Jezus greep alles ons. Kind nog net voor. Kerel. Hoe komt dat gat in die gitaar, Anneke? Dat weet toen ik net met jongen kon, toen geopereerd wie, ja hier, toen geopereerd wie aan een stemband en ik zou het oefenen en gewoon nooit. En toen werd ik op zo lelijk. Die rockgitaar en toen heb ik die gitarenskop, jong. Ja, ik ben erbij, hè? Ja? Ja, leuk, ja, ben ik. Ja, maar we koesteren hem nou, of net aan? Echt wel. Die band die zei, mama, als jij er niet meer bent, die gitaar die mag net voort. Ik hoop dus echt, want ik wil heel graag zong blijven. Als secundair bedel vallen, bij wijze van. Maar ik weet altijd die musicaliteit en dat gevoel. Dat bloot altijd. Maar als het publiek het oppakt, dat is heel wat anders. Ja. Ja, dat zei het niks. Als het van mij bloost dan altijd zangeres. Ja, Er maar zal het altijd is wel publiek zo. wezen Ik die- ken natuurlijk jarenlang, en dat verloren ik net, maar successen met woonskip en de Bonkeveer. Ja, maar als het dan op 32 binnenkomst in de top 100, dat zei toch ook wel wat, mijn ja, Zwalkerslied. ja, daar ben ik super trots op. Ja, toch? Ja, Ja, wat maar het Zwalkerslied. Ja. En dat is het is ook een beetje mijn streven. Ik denk van, ik ken natuurlijk net altijd het woonskip in de Bonkeveer. Song, blauw en daar staan te huppelen op de... Dat is iets wat ik net ken. Wat ik net, in mijn eigen wereld net. Ik denk, dan heb ik geen zin meer. Ik vind het wel geweldig. Als het publiek uit zijn dak gaat, is ze toch al... Daar kijk ik enorm van genieten. Maar om jongen te blijven, echt jongen... wil ik nog graag hele mooie versjes jongen. Ja, omdat het past ook bij mij. Nou. Alle zwalkers komen iris dus. Alle nachten gaan voorbij. En ik verdwaal soms in de grote vraat. Maar ik ben op wij naar dij.